chic dat je er weer erbij zit. Hij op de bonte sterren vandaag. Veel zien er vandaag op u te laten met genieten van alle tunes dat hij voorbij komt. En dat dan nog niet alleen, maar dat dan met Carolien. Hoe komt vanaf zich? Ja, laten we vandaag eens gaan loeren naar weer de schoenste bandjes en de prachtige muziek. En ook de prachtige verhalen willen we allemaal huren. Nou, sowieso. En veel zien nog niet met z'n tweeën. We hebben nog versterking en dat zien van Thas en Patrick. Kom naar mij, jongens. Goedemiddag, dames en heren. Van harte welkom. Ik hoop dat we een schoenen optocht gaat zien en tot voor u leuke dingen kunnen gaan vertellen. En even wie zit Patrick van der Weijer, Eidprins en Tempelier. Dankjewel, Thas. Ja, we gaan er zeker een schoenen dag van maken. En de schoenen dag is eigenlijk al vanmorgen begonnen. En nu op dit moment met op de achtergrond de klanken van het garderegiment, de kachelpiepers. En daar kunt er aan zien een hoeglustigheid. Ja, althans, want we weten inmiddels sinds een aantal jaar dat niet alleen lui in Maastricht voor de televisie, maar via het internet overal op de wereld, booster of bis, in Shanghai, in Brazilië, maakt niet uit hoe. Iedereen kan metgenieten van de Maastrichter cortège en dus ook reageren inderdaad. Ja, Patrick, dan hoor ik zeggen cortège. Ik denk dat we daar een generatieconflict hebben. Ik ben wat ouder en ik heb van zijn leven nog nooit cortège gezegd. Dus hij sticht de cortège verslijst en dan echt een optocht. Nee, dat wel. En de hoeglustigheid gaat nu plaatsnemen op zijn eigen bordes om de optocht aan zich voorbij te laten trekken vanmiddag. En natuurlijk, dames en heren, ziet je geweten de afgelopen jaren dat zijn hoeglustigheid eigenlijk op deze plaats zit van Hortaz en mij. Maar nu mag er zelf het stralend middelpunt zien van de Maastrichter vaarslaven. En stralend met grote literatuur, echt wel. Super, dat is lekker. En het prachtig Burgondisch pak wat er aan heet. Dat is natuurlijk gistermorgen gepresenteerd in het Prinselijk Paleis. Het is altijd een heel speciaal moment voor de naaste familie en vrienden die erbij mogen zien. En dan zit er weer magnifiek goed. Maar dan zien er een paar. Hè? Want ik heb ook al eens een prins gezien in een wit-echtig pak. En daar wordt niet van gezegd tot een van de tempeliers dat Eierschale wit noemde. Klopt, ja. Eierschale wit, ja. Nee, ik weet inderdaad, zeker vroeger waren er meer kleuren in een blad. Ik heb een hoeklustigheid gezien in een blauw pak en in een groen. Maar de laatste jaren is het toch inderdaad iedere keer het ossenbloedrood, noemen ze dat dan. Hè? Ah ja. En dat duurt er ook bij, hè? Allemaal cadeautjes, drankjes aan de hoeklustigheid. Zodat er op het top kan genieten van de prachtige optocht wat dan voorbij gaat trekken. En toen we voorheen nog het loeren zien, is één groep al voorbij getrokken. Voordat de uitzending live in de uitzending was, moet ik zeggen. Dat waren de collectanten van de Maastrichter gehandicaptensport. Dat is ieder jaar weer een schoen traditie dat die lui geld opholen om lui te laten sporten die een beperking hebben. Chariteit huurt ook bij de vastelavond. En hij gaat vastelavondsvereniging Soppengroen en de hoeft zich niet aan af te vragen wie ze aan die naam komen. Met als thema disco zinnig, disco 2015. Ja, dat wordt te huren. Bestaat al meer als 100 jaar. En de Veendel, als ze in beeld kunnen strijden, die is hun geschonken door Petrus Regoe. Daar is er de Veendel. Een fantastisch korps wat als het met kan lopen, met lup, ook bij allerhande andere activiteiten. We kunnen altijd op hen rekenen. En dan wordt er juist gevraagd, stoppen die niet? Nee, we hebben een afspraak gemaakt met alle deelnemers dat ze zo veel mogelijk willen doorlopen. Dat ook al die groepen die normaal gesproken helaas buiten de uitzending vallen, ook de kans krijgen om in beeld te komen. Dus ik vind het chapeau
voor de Hermanietjes uit Heugem dat ze niet een gans concert gaan geven, maar vooral ook de andere groepen de gelegenheid geven om allemaal aan bod te komen. En dat is schoon. Hey, ziet je in beeld de torenduifjes en die komen uit Daalhof. En voor wat heten die de torenduifjes? Nou, als ze richting Daalhof kijkt, zien ze altijd een grote toren. En daarom heten ze de torenduifjes. Ze lopen voor het 10e jaar met. Dit zien de lustigheid gaat even naar de lui in de tent van het Roetkruis. Ieder jaar chic dat die lui op zo'n geweldige wijze ontvangen worden. En dan op toch kunnen metkrijgen, Lurens. Hoe gelustigheid gaat even persoonlijk een hand geven, erg schoon. En dat deed heel veel duik bij die lui. En ze zitten er prachtig bij. En kregen alles eerste rang met vandaag. Schoon. Doordat ik voor een jaar in Mexico woon, Ingrid Code schrijft dat. Gisteren vroeg opgestaande voor de Max Overdracht en vandaag nog vroeger een bij de Bonte Storm te kunnen zien. Ingrid wens haar leef Hermaniekes vriend, hoe onder Prins Odin en zijn Rachel een super schoene dag genieten van. Dat zal ik ook doen vanuit Mexico. Ingrid, fantastisch dat ze ons op weten te vinden en genieten van, want dat doen we zeker ook. Ja, super. Ingrid had het natuurlijk over de Hermanieke Vreugde nuchter. De Hermanie beoogde hoe lustig het zelf bij speelde. Ze heeft het helaas moeten missen, maar ze is erbij via het internet. Theater, toneel. Oh, je gaat het zelf ook doen. Met dus eigen Jan. Prachtig om te zien. En dat duurt allemaal bij de Maastrichter Vastenavond, dames en heren. Het kan niet allemaal zo gestructureerd zien wie in de optocht van Kullen. Maastricht heeft zien een bond te sturen, maar dat moet vooral zo blijven. Alle tijd is gewoon. Mensen hier. Af en toe ziet je het prachtige Einzelgangers langskomen. Allemaal wel met dezelfde kleuren, pekjes, blauw en zwart. Prachtig om te zien. En al die kinderen op de wagen. Kijk eens wat een groep daar achter die wagen loopt. Geweldig. Schitterend. Chapeau jongens, chapeau. En hij ziet je een ganse roetgeel-groen Hermanie. En vreugd en nuchter. En zie bleven even bij Prins Odin staan en dat is ook niet onlogisch. Want dat is een van hun. En dan ziet het, daar kent ze nog. Wat trommelt goed met. En over Vreugde en Nuchter nog even terug te komen. Ja, ze hebben jubilee, althans volgens de papieren zouden ze 44 jaar bestaan, maar als ze in 1972 is opgericht, zou ze eigenlijk officieel pas volgend jaar 44 jaar bestaan. Maar ze smokkelen hier. Ja, hè? Ik denk dat ze dit jaar een beetje gesmokkeld hebben vanwege het prinsschap natuurlijk van Hoeklustigheid.
jeugdverenigingen die hebben 2 weken terug die fantastisch jeugdprinstreffen gehad in de Plattezaal. Alle jeugdverenigingen van Maastricht bij elkaar. En ja, dat is zo dat in vasteland echt nog wel een leven is, ook bij de jeugd. Ja. Een van de leuke dingen aan deze vereniging is dat ze niet wie alle andere verenigingen met rechts salueren, maar met links. En dat heeft alles ermee te maken dat een van hun oprichters linkshandig was. En dat is altijd erin gebleven. Een beetje recalcitrant en dat kan heel goed met de vastelavond. Carnavalsvereniging De Mammoeters en hun jeugdvereniging De Jumbo's. En het beeld kleurt gans paars, Hortas. Ja, en mensen, ik zou altijd zeggen mauve. Maar pumpelen mauve, dat klinkt niet. Dus ik ken met leven dat het pumpelen paars zit. Ja. Ik begreep het gans en het is een prachtige groep om te zien inderdaad. En dan ziet je de prins dat er in goede conditie is. Hij kan nog touwen springen. Hij kijkt een pittige benijd. En massa voor en dan voor de blunders en de pleintjes. Het wordt hier druk heen. Zeer bewegelijke jonge prins. En dat bewijst zich heen nog maar eens. Het leuke is dat ook inderdaad de jonge generaties meedoen aan zo'n optocht. Die lopen met Panma. Of niet, of alleen. Maar het blijft in ieder geval doorgaan. In de optocht. Het is echt geweldig wat de muziek. En ze spelen niet alleen in Maastricht, ze zien gans internationaal. Ze doen dan allerlei wedstrijden met. En over 14 dagen gaan ze naar Köln. Dat is de muziekparade uit Duitsland. En daar gaan ze ook mee doen. Op die wel leuk. Zelfs de hond. En daar komt een zaadharmonieke Us van Vaar. Van Café Aux Arcades sinds 1973. Prachtige pakjes allemaal in het mauve en oranje. Zo te zien is dat de supportersclub van NVV, als ik het goed heb, meestal aan de roeifakkels te zien en dan het gezang te huren, zien dat de supporters van NVV. En nog 10 uren erbij. Niet alleen de duister ziet dat zie goed, maar ook weer vandaag. Zugend. En onderwijs tot de prinskans verdwijnt. Zingen ze Eus Maastricht. En dan kun je hermenieke, zaadhermenieke blamage. Ja. En dan gaan we nog eens even naar luisteren. We gaan luisteren voor wat ze vorige week gewonnen hebben in Wiek. Bij de Keizerparade eerste plaats gehaald. En luister maar eens voor wat.
prachtig hoor. Ook zie waren natuurlijk bij jeugdprinsen treffen. En als ze met minder maan best we hier de Maastrichter Waaslover blijft erin zitten en de jeugd in de toekomst. Zie zitten door, chic. Maar ze kijken ook tussendoor naar op tegen Maastricht, geweldig. Josje en Hans Hofman, super. Vanuit Rio de Janeiro, dames en heren. Volgens mij is het afgeleid van een struikrover, een Franse struikrover die cartouche hadden in de tijd van Lodewijk XIV of later in Frankrijk. En die voerde een bende struikrovers aan. En van cartouche is dat woord cartouche afgeleid. Ga maar bedankt, we houden het daar even op. Het is toch wel fijn dat de leuk metdenken, maar dus. Hè, Absoluut. En wat gaan we nu krijgen? De prins gaat op het paard van Pippi Langkous. Oh, kijk het zo. Wauw. Kom maar achter me gaan zitten. Prachtig zo. Oh ja. Dat Asseljoen. Dit is natuurlijk heel erg leuk. Gelukkig dat ze zijn leven laten erbij. Het is niet echt nodig om de warm te houden, maar wel lekker af en toe zo'n drupje. En het prachtige medaille aan hebben. En die hebben prins Joël en prinses Shani op de wagelstok. En nog hij weer jong geleerd is uitgedaan. Het kost niet uitblijven 50 Shades of Orange. In plaats van 50 Shades of Grey natuurlijk. En natuurlijk zei ook Einzelgangers, alles gaat met. Het is verschrikkelijk. Vastelavondsvierders van het jaar 2014 vanmorgen. We zien een schön nagelossen van het Mommerskanon. En ieder jaar opnieuw weer prachtige creaties. En dit jaar natuurlijk alles in het teken van de overwinning. De overwinning van het feit dat ze vastelavondsvierders zien. En we hadden het dus over Klevari. Donderdagavond is helaas voor de laatste keer de traditionele Klevari-zitting gehouden op Klevari. Ja, want ook dat te hoes gaat verdwijnen. En ja, nogmaals, de traditionele Klevari-zitting, daar moet ook lustigheid en alle andere verenigingen bij zien. Dat krijgt vanaf volgend jaar een nieuwe invulling. En daar zal absoluut wel weer gaat op gevonden gebeuren. Maar het zien toch van die veranderingen. Ja, hoe dan gaat van die traditionele festiviteiten wegvallen. Zie je het daar? Alles en iedereen ermee. En je ziet de bekende mutsen en kleuren van de Kemeliers Oudwiek. 6 keer 11 jaar dit jaar, jubilee. Die hebben pin gehouden. Trots van Maastricht Oost met daar, dus dames, de stelkrachten van de vereniging. Ik zeg prins Vorst Stefan. Ik sta nu met iemand die het model zoekt. Voor weet alleen niet welk model. Jawel, het model van de poster. En ik heb me te barsten gezocht. Maar ik krijg het niet gevonden. Plastieke machine. Nou, zullen we even proberen? Nee? Is het daar niet? Ik zeg me kapot, maar ik krijg het niet gevonden. Echt niet. Helaas. Oh ja, nou eigenlijk wil ik wel zien. Wat we wel zien, ja, dan wordt het... Oh, helaas. Jongenheid. En de groeten door Ren.
een op het schoolplein, de ander op de Meert, Friedhof of in een van die tussenstruitjes die Maastricht Riek is. Ja, dat is heel erg chic om te zien. Natuurlijk zei roeivereniging, ik weet niet of dat Saurus is. Ik weet niet of dat in het programma staat, maar daar lijkt het wel op. Daar lijkt het inderdaad wel op. Ze zien in ieder geval aan het roeien. En ze hebben wel een Maastrichter staar op. En dan komt de groep XL Maastrichter kak. En de dames, nogmaals, vanmorgen stonden ze al om 10 uur te zingen bij zo'n lustigheid voor bij het Prinselijk Paleis om het volk daar op te warmen voor de Maastrichter vastelavond. En ze hebben en houden er nog zin in het Guggenzaal. En niet alleen vanmorgen bij het uithangen van de Prinselijk Veendel. Dat zien natuurlijk zo'n pereltjes. Maar ook afgelopen 4 weken is de hooglustigheid natuurlijk onderweg geweest door Maastricht. Met tal van zo'n momenten. Gisteren bijvoorbeeld het aankomen van zijn hooglustigheid met de trein, bij de statie. Voor de Max-overdracht. En al de bezoekers aan Charlotte, zorginstellingen. Overal is er geweest. Er heeft meer dan 220 evalueren, 240 bezoekers zijn afgelagd. Niet eerst, dus dat wil zeggen dat er niet in stil gezeten de afgelopen 4 weken. Dat is alleen maar een zo'n moment. Lopen, en de zonder kinderen niet, lopen de dames en de kinderen van de Groenen. Ja. Als er zo blijft doordrinken, wordt het nog lastig voor vandaag. Ja. Even loeren, zien we een jeugdprinsenpaardje bij het hooglustigheidstoon. Dit is zo'n prinspaar wat ik nog gezien heb. Hij komt de Zatenharmonie. De enige die zich oprecht zo mag nemen is de Zatenharmonie sinds 1959. Laten we maar eens even gaan luisteren naar die kleintje van de auto. Is Boers Onderhoes. Ja, ik heb hem gisteren even persoonlijk gesproken. En hij is waarschijnlijk wel in Maastricht, maar zich onder het volk aan begeven al. En ieder moet natuurlijk zelf weten wie of wat er de vastelavond viert. Maar de burgemeester zit inderdaad niet op de publieke tribune, maar zal in ieder geval zeer zeker in de vastelavond vieren ergens in de stad. Onherkenbaar had hij me verteld. Dus het is natuurlijk weer een zoektocht van Boesemkins uit te holen. Maar ieder in de vastelavond zou ik zeggen. En hij ziet gewoon het zorgloket, doe het zelf, dat is natuurlijk verschrikkelijk actueel.
gisteren wordt bij de machtsoverdracht natuurlijk een aantal keer subtiel naar voren gebracht. De hele affaire allemaal. Maar van allemaal erop kunnen lachen. En dan liep ik het weer. En hij huren voor de kleintje van Hermanieke ineengedraaid. En inmiddels ook weer op de wagen onder ons. Pierre en consorten mag ik wel zeggen. Met een prachtige wagen. Dat is ooit de eerste. Prachtige percussieapparaten, die hebben ze toch in Engeland gekregen. Dit zien de vrienden van de Dabbelerie. Het liep me gaat door de deur op Dabbelerie. Ja. Daar stonden ze. De prinsenpaar van dit jaar. Zal ik zus. Die lustig heeft geblikt in de Realoet. Ze hebben de Polonaise politie. En hoorde het vrolijk met. Die lustig heeft geen liedjes spullen voor ons. ABBA die zal er vast en zeker als ik op stap worden Maastricht tegenkomen. Een van de struitjes moest zich altijd opstellen voor een concert te geven. En hij huren voor Hermanieke, daar zien ze toch. Sport is een fusie van Witte Vrouwenveld 28 en Rapid. En hun motto is op weg naar de derde ster. Ze hebben de eerste 2 jaren dat ze bestonden al 2 keer een ster gekregen. Ze waren al 2 keer kampioen. En ook dit jaar ziet het er nou uit dat ze weer kampioen worden. Het is voor de eerste keer dat ze in de optocht metlopen. En ook hij is het weer. Het gaat niet alleen om het voetballen. Het gaat ook om de gezelligheid. Kom op, man! Wat maken we weer met? Ons steden druk gezet. De crisis heet dus allemaal te pakken. En iedereen geniet op zijn eigen manier. Er wordt gaat gekletst, er wordt gaat gepraat, gelachen, gezongen. Guido al onderarm seuveleren. En die kinderen leven maken, die luister maar op.
Hermanieke het wel te janken, maar als je zo meteen gaat luisteren naar de kleinke, dan is dat echt niet te janken. Dan is dat alleen maar prachtig zoen om te huren. Van alle merken. En achter ze eventjes een oversteekplaats meer voor Prins Odin. En dan gaat er Geren over de weg. Ja, want ik heb het privilege om hij met Prins Odin de eerste te staan. Odin, geniet je ervan? Ja, enorm. Ja, dat is vanaf het moment tot ze een week vertrekt op de wagel, tot hij aankomt en tot hij iedereen langs hebt. Ja, dat is van voor tot achter is het goed geneten. En even onderrusten, maar volgens mij is Clara kotskrank van de beurs. Nee, ik weet niet of ze kotskrank is, want ze deed het wel. Hè. Ik bedoel, het geeft wel het goede weer, dus ze kunnen dan, denk ik. En hoe geniet je het meeste van vandaag? Is het de zon? Is het de stemming? Ja, dat is alles. Het is een combinatie. Door de zon, een lach op het gezicht bij iedereen. Heeft iedereen er zin in. Ja, het is gewoon in één woord een fantastische combinatie van factoren. Zuiderveur tot weer heen met steeds zo'n chic fietsje kunnen maken. En wil dat proberen gewoon met de bonte sterren? Wat wil Sigera tegen de lui toe zeggen? Nee, ik heb een aantal uit de afgelopen week gezegd, als je er niet bij kunt zien, dan zou het er in ieder geval voor zorgen tot ik even nog kan winken. Zodat je ook persoonlijk even van mij te goed krijgt. Chic tot geloerd en ik hoop dat het goed is. En als je het kind, pak er toe, ga lekker zijn drinken bij en geniet ervan. Dat brengt samen wij. Zo gaat het zo. De zoveelste dit seizoen. Maar ontvangt ze allemaal Geren. Strijd goeie zin hem. Ja. Hoe altijd druk in het draaiboek of dat een ongemelde groep is of niet. En anders passen we schoenen aan. Wat de aangemelde groepen betreft zitten we nu op groep 26. Oh, dat belooft en het zien als wel. 58. En alles wat er tussendoor zit, staat er niet op. En dat is inderdaad voor ons ook iedere keer weer een verrassing van wat komen gaat. En dat was ook wel een van de dingen die me opgevallen zijn bij al die groepen die hebben geschreven dat er heel veel wordt gedaan om die jeugd erbij te betrekken. Om die het met vanaf het allereerste begin te laten metveulen. Dat doen die mismieters dus ook. Ze hebben een draakteer ook. En Bert en Ernie natuurlijk ook met de prins op de foto. Het is wel te zien dat de Hoekelus gaat heen met majoretjes, hè? Ja, dat zou ze bij elkaar denken. En dat kent het. Ja, absoluut. En daar komt Vastenwalversvereniging gewoon eens met het thema heksen en tovenaars. En voor wat hebben ze dit thema gekozen? Om tot de kinderen leuk vinden. En dat is juist wat ik wou zeggen. Toen juist ook al. Die kinderen die zien van belang. Die maken de Deens goed. En daarvoor doen de volwassenen het.
Ongelooflijk. Direct laag, Ja, hoe zouden die vandaan komen? Zoals bekend denken uit Zeeland of Friesland. Ze hebben de blootkoraal in de nek. En je ziet jong en oud doen met aan de optocht in de streek. En dan ziet je Hermelieke, zaad Hermelieke sowieso. Is het erover eens, maar ik vind al zoveel jaren huurt het ook bij de Maastrichter vastelavond. En het is niet zomaar een Hermelieke. Het zien lui die serieus iedere week repeteren, die meedoen aan allerlei internationale wedstrijden en die ook regelmatig die wedstrijden winnen. Ze hebben een nieuwe vinger laten maken in Brazilië en die dragen ze nu met zich met. Segura, dames en heren. Luistert even, zou ik zeggen. Maar het ziet er wel al heel erg leuk uit. En ze dachten, iedere vereniging heet ze de Prins, de Sfero. Ze hebben jubileum vandaag, hè, dit jaar. Kijk eens, 1 keer 11. Geen niet duidelijker zien. Heb je niks te zeggen van mij? 10 keer al 2 live heb ik. Oh nee. Heb je sowieso niks te zeggen. Daar inderdaad. Want als de Genkraft Company weer present met de ganse families, vrienden bijeen. En dan kregen we Ermoy Troof. Ontstaande in 1982 op het toen nog Jean d'Arc. Daar heb ik zelf voor gezeten. Lang geleden, dat wel. En inderdaad ook, ja, bepaalde lui zien er niet bij. Hij wordt wetenschap gewinst aan Lilian. Groot herstel gewinst door de leden van Ermoy Troof. Dat is ook zo te zien inderdaad van de oprichters. We zien Pascal, Yvonne en Annelore nog erbij. Perfect. Van het begin af aan, dames en heren.
En dan ziet je altijd onder ons, het is het aantal vrienden. En die vinden het goed gezellig om met die vrienden en de kinderen samen in de optocht mee te trekken. En ze hebben leuke pakjes gemaakt, wit en oranje. En wat een creativiteit hebben we hier toch in de stad. Als ze zo ziet je het vanuit daar. Het is een geweldige groep met volwassenen en kinderen. En iedereen is welkom. De Vastelavondsvereniging De Kikkers. Ik ken het helemaal. En dan zien we bekende gezichten van de groep Zizzoom natuurlijk. Ja, zeker. Al jarenlang, ook altijd dezelfde pakjes met het sneakers erbij. En altijd natuurlijk even met de lustigheid op de foto. Neem niet weg te denken, de bestrichte vastelavond. Ja, ja. Het is maar weer gelukkig. En dan zien we toch wel een aantal mager aangeklede vrouwen. Vrouwen? Cirque Trashy. Natuurlijk is het al. Alle beesten komen er een voor. Olifanten, tigers. Ganse tenten. Ah, super. Echt geweldig. Kijk het zijn. En natuurlijk maandag in hier. Maar zo gaat iedere groep ook weer zijn eigen weekend. Dat is ook weer erg zoen. Wolder heeft zijn eigen optocht. Ami heeft zijn eigen optocht. Hier heeft zijn eigen optocht. Als we ook beelden terugzien van optochten van gans vroeger, dan kost het allemaal met. Alles een beetje op de hak nemen en nu ook weer. Ja. En al de kleuren kunt je zien tot de oprichters van origine uit Maastricht komen. En de optocht die trekt maar bij je met prachtige pakjes. Als ik het huur, zie dat de kindercupjes. Cantina Tramelantos. En dat zien de kindercupjes inderdaad. Ja. Dit is een jeugdkoor. En ze zingen altijd in het Maastricht, dames en heren. Dirigent muziek Monique Maas. 2 weken terug nog zijn eigen Prinsentempel geopend hij in Maastricht. Want dat huurt erbij. Iedere hoeklusje heeft zijn eigen tempel. En ook Castor de Eerste heeft dat geregeld in Maastricht. Dat er zijn eigen tempel heeft. En dan gaat hij zijn grand entree maken, dames en heren. Doe maar eens eventjes. En luister maar eens even naar het volkslied. Partida.
Tempeliers hebben in de middeleeuwen natuurlijk metgedaan aan de kruistochten. En ik weet niet wat voor kruistocht dat ze heen nu in deze optocht wilden verbelen. Maar ze bieden de prins zo te zien wel gaat aan. Het ziet goed alsof er tot ridder wordt geslagen, of zal tot tempelier worden geslagen. Op de Tempeliers gepleegd. Het zie je hier. Een momentje om de hooglustigheid te orde in de orde van de band te vieren. Stel die aan de hoek, en doe op de superbe, die afgelopen, en alleen nog verder. En hij komen het zwembad. En ze zien ons krabbelen. Geweldig, kijk hé. En de Tempeliers doen met. Ze hebben Venetiaanse vastelavond als inspiratiebron. Alleen zie je in zijn stoel. Joep Schuurman deed ook, Van Hans Schuurman deed ook vanaf het allereerste begin een mens gekregen. Altijd metgetrokken met zijn paar maanden kaffies in. En inmiddels heeft hij 11 keer wieden weg. Doen al jaren met, 11 jaar dus. En ze komen van wieden weg. En dan kun je weer een ganse kop met het liegt wel ook Batavieren. Ziet ook een hondsbaan ziet, staat daar. En ze bestonden samen al 10 jaar. En zugens nog altijd zo'n plezier hebben erin. Dat geeft al in ieder geval de komende jaren een goed teken. Ja, want ze gaan natuurlijk bergen ook hier met in de optocht. Ja. Dat is hun basis. Ze hebben maar liefst 4 prinsenkoppelen van de Schraveleers bij de groep. Komen de Warner Brothers langs, zie je niet? Met de Looney Tunes. Hoi man! Vastelavondsvereniging De Mineurs. Dat is een enorm werk geweest, als ik dat zo zie. En hartelijk tweede, ik denk dat ogen op de wereld een peer, duizenden gelijk heeft willen stromen, dat ze alle hebben stroom. En dan zie je gewoon vastelavondsvereniging De Kappepers in het roet, geel en groen met hun wagen. Nou, ook zie je te zien dat alle groepen die met gewoon ook een eigen presentator hebben en een geluidsinstallatie, zodat alles goed aan ingepland wordt. En als we officiële momenten zien, dat eventjes netjes wordt aangekondigd.
dan ziet je ze komen. De groep Shima. En ze hebben als thema Lego bouwt de stad Maastricht weer op. Ja, je moet daar maar eens opletten. Hij ziet het al heel erg ziek uitgebeeld. Echte Lego pupjes wie we ze allemaal kennen. En in allerlei formaten. Geweldig. En de goede visie. Ik zie nog zelfs in de tempel ertussen. Zo meteen. En de matroos. Oh, dat is echt heel erg ziek te zien. Heel leuk gemaakt allemaal. Fantastisch. Kijk eens heen. En daarachter komt een tempel weer. Super. Fantastisch. Ze zien voor de eerste keer in de bonte steuren. De Mallebergers hebben in het midden Prins Roy de eerste. Let maar eens even op, dames en heren. En dan even, zo keer ik ook niet erven. Ik heb een lichte vraag, als we Mieke lief wil stellen. Ik zeg ja. Als er onze ladies baby wordt geboren, dan neem ik aan tot de naam de ladies baby krijgt, tot de naam Odin wordt, dan maakt hij ook ook, ja. Dat is afgesproken. Dames en heren, wat is een schoener moment om afscheid van u te nemen. En na zo'n prachtige aanvraag van de hoge lustigheid, Roy de eerste. Ik wens hun van heel in ieder geval heel veel geluk in hun huwelijk, in hun aanstand huwelijk. Ik dank u voor het kijken en wat mij betreft, ik ga de vastelavond dus. Dank u. Dankjewel, Antos. Overnamens Miek, dames en heren. Het wordt wel chic, het wordt wel zoen. Maar het wordt nog veel zoener de komende 3 dagen. Dus geniet ervan. Ik zou zeggen, vastelavond samen. Had ze dat verwacht? Nee. Totaal niet aan zien komen. Ja, ik had het altijd wel gehoopt, maar ja. Het kwam nooit. Nee. Maar heb ik wel eens gevraagd. Dat heeft ze met een PowerPoint-presentatie gedaan. Oh. En dat is er nu 2 jaar met gegaan, dus ik had de hoop eigenlijk opgegeven. En nu heeft het toch gedaan op vastelavond. Ja, geweldig. Ken het nog beter? Nee. Dat is echt geweldig. Wil ze nog gaan tegen hem zeggen in de camera, zodat je dat vanavond kunt laten zien? Schat, ik hou hiervan vaardig en ik vind het echt super dat ze dit gedaan heeft. Dankjewel. Heel veel geluk samen. Hoe lustig heb bedankt. Die manier. Hier het abonneert, bedankt. Hoi hoi. Super, dankjewel. We zullen oppassen wat die komen in de vastelavond thuis. Oh, yeah.